als ik mensen tegenkom, dan zeggen mensen die mij vroeger gekend hebben van je bent nog altijd dezelfde. En ik probeer vooral die dingen te doen waar ik mezelf goed bij voel. Nummers te brengen waarvan ik denk van kijk, hier krijg ik goede zinnen van. Hier komt ook wel eens een traan bij te passen. Daarom zit ik ook zo graag in de theaters. Dat is echt mijn ding wel. Gewoon met een kleine band en gewoon het beste van mezelf laten zien. Maar ook een stukje het achterste van mijn tong en vooral mijn hart laten spreken. Nou sta je hier vandaag in Valkenburg op een plein. Ja, dat is totaal anders dan een theater. Ja, maar dan ga je natuurlijk ook je repertoire aanpassen en dan ga je vooral blije nummers brengen. En dus ik ben benieuwd hoe dat de mensen gaan reageren, want dit is uiteraard een buitenpubliek, terwijl een theaterpubliek, die mensen komen echt zitten en luisteren. Hier willen ze echt wel een beetje stemming, denk ik. Favoriete nummer? Ik heb er zoveel, maar ik ben nog altijd iemand, ik hou van jou nog altijd een heel erg mooi nummer, omdat het eenvoud uitstraalt en ik denk dat mensen het ook wel heel erg belangrijk vinden dat je kan zeggen van ik hou van jou, dit komt uit mijn hart en dit is wat ik wil zeggen. En ik vind nog altijd een heel erg mooi nummer, heel mooi georchestreerd, een heel mooie productie. Alles dat nummer zit wel, ja. Als mensen meer willen weten over de theatertour die eraan zit te komen, waar kunnen ze dan terecht? Ze kunnen op danawinder.com terecht. Daar staat alles eigenlijk over de nieuwe.